pakken. Zullen we gewoon eens even Domino's Pizza bellen waarom ze dat eigenlijk doen? Daarvoor zitten we hier toch? Ja, laten we dat eens even doen. Misschien kunnen we er nog even een pizza jam bij los trekken. Even kijken of ik dat... Dat is 2-1. 2-1. 3-0. 3-0. 1-8. 1-8. Goedenavond, Domino's Pizza Lelystad. Waarom kan ik u helpen? Goedenavond, spreek met geklets Lelystad. Radio Lelystad. Hallo. Hallo. Zeg, we hebben een vraag. Ja. Willen jullie ophouden met die flyers? Welke flyers? Die jullie plakken onder de ruitenwissers. Van de auto's. Onder de ruit? Waar heeft u die gevonden? Nou, ga niet de onschuld spelen. Nou, ik ga wel de onschuld spelen, want ik weet niet wat er aan de hand is. Oh. Nee, we hebben namelijk een klacht binnengekregen van een volger van Geklets Lelystad. Die vindt het heel irritant dat er namelijk een enorme A4-folder achter de raam geplakt wordt. Ja. Ja. Maar doen jullie dat bewust zo? Nou ja, goed, ik heb het niet gedaan. En ik ken het promotieplan van mijn baas niet. Nee, ja. Dus ja, ik weet niet waar hij heeft geflyerd of wat dan ook. Ik heb daar verder niks van meegekregen. Oké, zijn jullie franchise? Ja. Oh, oké, is je baas aanwezig dan? Nee, toevallig niet. Oh. Maar hebben jullie wel een vergunning ervoor? Ja hoor. Oké. Ook om hem gewoon onder van die dingetjes te leggen. Meneer, van wie bent u eigenlijk als ik vraag? Geklets Lelystad. Van de gemeente Lelystad? Geklets Lelystad. Geklets Lelystad. Ja. Wat is dat? De Facebookpagina. Facebookpagina? Ja. Oké. Okay. Nooit gezien? Kom je niet uit Lelystad? Ik woon mijn hele leven al in Lelystad. Ja. Maar ben ik niet tegengekomen. Oké. Okay. Nou, moet je maar even kijken op Facebook, Geklets Lelystad. Dan zie je je eigen A4-folder achter een raam plakken. Ik ga even kijken. Oké. Okay. Ja. Okay, maar zeg maar tegen je baas dat we er werk van gaan maken, dat hij dat niet meer moet doen. Ik zal het hem doorgeven of hij er naar luistert of in tweede. Ja, tenzij je nu 2 pizza's brengt, dan deponeren we de zaak. Dan deponeren we de zaak. Zo zijn we dan ook weer. Ik ben net al overgesloten. Maar. Ja. Hey, we wensen je een fijne avond en doe het goed aan je baas. Ja, goed, met zijn irritante folders. Oké, dan. Dag. Hoi. Zo, heb ik ook weer opgelost. Zo. Nou. Aankomende zaterdag, alle auto's in het hele centrum helemaal vol. Zou ik wel doen als ondernemer. Ja. Nou, dan moeten we eigenlijk een actie terugpakken. Ja. Nou, gewoon dan eventjes siliconenkit pakken, weet je wel. Ja. En dan al die folders gewoon erop plakken. Ja, dan hebben we even één post nog. Afgelopen week, 17 maart, hebben we een foto erop gedaan. Een filmpje van een bewoner die we gekregen hebben van de nieuwe flats bij de Zuiderzeewijk.